Ik ga nieuwe banden op mijn camper laten zetten. Deze zijn al een tijdje oud en we laten je zien wat we gaan doen, hoe we het gaan doen en waarom ik voor deze banden gekozen heb. Kijk maar eens mee. Hallo allemaal, leuk dat je weer kijkt. Deze keer ga ik nieuwe camperbanden onder mijn camper laten zetten. En dat moet ik eigenlijk doen, want ze zijn, ze zijn 6 jaar oud nou, 5 jaar geleden geloof ik alweer. En dan wordt het voor meestal toch wel tijd om een nieuwe op te leggen. Niet dat het verplicht is, hoewel er sommige verzekeringsmaatschappijen zeggen, joh, 5 jaar en dan wordt het ook wel tijd te vervangen. Maar ik doe dat bijna eigenlijk altijd rond de 5 jaar. En ik vond het ook eigenlijk een goed moment om dus nu eens een keer over te stappen van de zomerbanden die nu op liggen naar die nieuwe Cross Climate All-Terrain banden. Er zijn heel veel verschillende versies in en er valt heel veel over te vertellen. En dat gaan we doen in deze video. Ik ga nu even mijn camper klaarmaken, gaan naar buiten rijden, want ik heb een afspraak bij Rudy van Bouwmans Autobanden in Rosmalen. Daar ga ik eerst even naartoe. Poort dicht, poort op slot, moet hè. En dan gaan we eens even naar de bandencentraal toe rijden, waar Rudy op me wacht. En dan ga ik je precies uitleggen wat we gaan doen, waarom we gaan doen en wat de voordelen van zijn. Nou, we zijn onderweg. Het is maar een stukje hoor, wij wonen ook in Rosmalen en Bouwmans Bandencentrale, die zit ook in Rosmalen. Dus dat is lekker goed te doen voor ons. Wat gaan we dus doen? Ik had het kort verteld. We gaan dus nieuwe camperbanden onder de camper laten zetten. En we gaan deze keer voor banden die ik dus niet hoef te wisselen in de zomer en de winter. Dus dat zijn die all-season banden. Dan gaan die nieuwe op met dat bergje geloof ik en dat sterretje wat nu in Duitsland verplicht is. En het hoe en waarom, dat leggen we straks even uit. Want Rudy heeft er heel veel verstand van. En die heeft ook gezegd van, joh, ik wil graag een dingetje uitleggen aan jullie. Dus dat wil hij graag gaan doen en dat laat ik ook netjes zien. Daar krijgen we een mooie uitleg van. Ik laat je ook zien hoe ze erop gaan en waarom we dit eens gaan doen. Dus een stukje rijden. Oh, en blijf tot het einde, want ik probeer iets te regelen met Rudy en ik heb een ideetje. En ik hoop dat je daarvoor open staat, denk het wel. En dan hebben we ook een soort deal voor jullie aan het einde. Maar dan moet ik eerst even overleggen met hem. Dus blijf hangen. Zo, daar zijn we weer. Nu eerst een bakje koffie. En ik ga even mijn ideetje voorleggen aan Rudy. Want ja, ik weet natuurlijk niet of je mee akkoord gaat, maar als je dat doet, dan kom ik er zeker op terug. Zo, wel eens genoeg koffie. Nou, die camper er binnen toe, nieuwe banden eronder. En dan komt het andere voordeel nog even van een level systeem. Hij staat gewoon helemaal los van de grond. Ze hebben geen krik meer nodig. Die zetten hem er zo op. Ideaal toch? Ja. Ze zien er nog goed uit hè. Maar ze zijn dus al enkele jaren oud.
En gewoon voor de zekerheid, hè, zoals ik al zei straks in de intro, ik doe het elke 5 à 6 jaar. Gaan er gewoon bij ons nieuwe banden onder. Dit zijn de Continentals nog. En wat er nou onder gaat zijn dus die Michelin Cross Climate Camper, want dat is ook nog een speciale uitvoering schijnbaar. En de voordelen legt Rudy straks even uit. Eerst even deze eraf en nieuwe eronder. Dit is dus Rudy. Goeiedag, hallo. Kleine tip, aanwijzing. Op de band zit ook een indicator hoe goed dat de banding is. Die geeft aan van volledig 100% naar 75, 50, 25 en 0%. Wanneer de band dus echt helemaal compleet versleten is. Klein geheugensteuntje voor onderweg. Kun je zelf kijken hoe of wat, hoe ver dat is. Ideaal, echt ideaal. Nooit geweten dat het erop zou zitten zoiets, maar... Zit ook niet bij elke band. Deze heeft het. Niet elk merk hebben ze, maar wel ook de slijtindicators die sowieso permanent in een band zitten. Waar je aan kan zien hoe goed dat een band is. Ja, dit is fantastisch. Ja. Want ja, ik ben van de cijfertjes en ben van het nakijken altijd. Nou ja, dan ga ik dus af en toe kijken van nou, je hoeft niet te meten, je ziet het gewoon. Ja. Daarnaast moet ik eerlijk zeggen, als ik dat mag zeggen, ik vind het een prachtig structuurtje, een profieltje op hebben zitten. Ja, een stoer ding. Profiel. Waar ook de lamellen, als je ze opentrekt, dan zie je ook echt hetgeen waarom dat het een all-season band is. Tijdens de trekkracht van de band gaan de lamellen openstaan. Ah ja, en heeft meer oppervlak. Ja, meer oppervlak, meer grip. En dit voert af naar buiten toe. En, voor mij gaat het om het oog. Hè. Ik vind het oog wel ook wat, maar techniek die zit er duidelijk in. Ja, techniek zit erin. Een mooie band, ja, dat zegt mijn Zander zoveel niet. Dat is puur, hij moet goed zijn. En hoe mooi dat profiel is, dat is leuk voor dat vind ik wel heel mooi. En daarna houdt het voor ons op. Maar vooral het idee achter waarom zit er iets in, waarom is een band zo opgebouwd, dat is van belang. Dat vind ik ook, maar dat legt het goed uit. Ik vind het hartstikke fijn. Ja. Ik ben benieuwd hoe ze eruit gaan zien straks erop. Wij ook, gaan we proberen. Bijna klaar. Nog even en dan mogen ze eronder. We hebben hem uitgebalanceerd, alles zit er nieuw op. Ik vind het trouwens mooi uitzien. En wat je nou net deed, dat opschuren van die naaf, dat deed je dat dan, de volgende keer stel je hebt een kapotte band, dan moet ik eraf. Dan zit hij niet meer zo vast. Dan kun je gewoon eraf pakken zoals het hoort, zeg maar een beetje. Bijna klaar. Zitten we erop? Ja, weer klaar. En zitten we erin? Kunnen we rijden? Ja. Bijna. Hij gaat er weer in. Ja. Omdat jij dus de expert bent in mijn ogen van banden. We doen ons best. Ja. We hebben voor die Michelins gekozen. En eigenlijk omdat ik dus ook graag buitenland rijd. En voorheen kon ik met die M&S banden rijden.
Duitsland heeft de regeltjes flink aangepast. Ja. En ik mag er niet meer in. En deze waren wel geschikt, heb ik van jou begrepen. Ja, deze hebben ook het Reed Peak Snowflake Mountain teken. Nou, dat is een goeie voor Scrabble. Ja, Zo. ja een tongbreker. Dat is een teken, dat hebben we Europees, is dat uitgerold eigenlijk. Diverse landen zijn daar ontzettend scherp op in bepaalde maanden van het jaar. Dat gevoerd moet worden als zijn winterband. Dat kan dus ook een all-season band zijn, zoals in dit geval. Ja. Die is aanzienlijk beter in wintersomstandigheden als een gewoon een normale zomerband. Minimaal 25% beter rendement. Ja, omdat je dus een gemiddelde band hebt, denk ik ook dat het is niet zo goed als een zomerband, neem ik aan. Het is ook niet zo goed als een echte winterband, maar het is een allrounder, zeg maar. Het is erin, door het compound wat die band heeft, is hij wat zachter als de zomerband. Daardoor slijt hij iets harder in de zomerse maanden. Maar hij heeft aanzienlijk betere grip in de winterse omstandigheden. Nat weer, sneeuw, ijs kan geen enkele band kan niks tegen. Nee. Dus dan liggen we eruit. Maar gewoon wel ook de modder, door de lamellen die in de band zitten. Ja, die liet je weer net zien. Ja, die geeft die gewoon meer grip, meer tractie om daar uit te komen. Ja, vooral, ik heb regelmatig dat ik wegglibber ergens op gras. En het ging altijd wel, maar het is altijd wel spannend. Maar daar schijnt bij dit dan dus ook gewoon makkelijker te zijn. Heeft hij gewoon een stukje meer grip. En zeker ook omdat je op die campingplaatsen, je staat op gravel, op zand, op gras. Ja, overal. Ja. En je staat ook in de tijd, en zeker als daar in een drukke periode en het is slecht weer, ja, dan leidt zo'n terrein waar je staat, leidt gewoon. Ja. En zie dan ooit maar eens weg te komen. Ja, maar het gevoel is wel fijn. Ik moet zeggen, op een vorige camper had ik M&S-banden liggen. En die hadden ook die tractie meer. En dat was echt veel fijner dan deze zomerbanden die ik nou heb. Ja. Dus ik denk dat daar nou heel erg vanaf zal zijn. Ja. Ander dingetje. Ik hoorde jou straks bandendrukker in doen. Ja. En daar gaan heel veel discussies over. Van, moet je nou het maximale doen wat op de band staat? Of wat? Ik probeer daar altijd advies om daarmee te spelen. De band heeft een maximale druk. Het voertuig heeft een aanbevolen spanning. Ga niet echt aan die maximale druk zitten. Pak begin met de aanbevolen spanning. Ja. Vind je die te hard, kun je hem iets leeg laten lopen, iets aflaten. Vind je hem niet zo fijn rijden, vind je dat hij te veel deint, dat hij echt over zijn wangen rolt of zo. Dat hij gaat rollen. Ja. Zet er dan een klein beetje bij. Speel dan met een halve bar. Als een auto 4 bar aangeeft, probeer hem een keer naar 4,5 te zetten. Hoe rijdt die band? Hoe rijdt die auto? Camper. Rijdt hij dan een stuk fijner? Ga daar gerust op rijden. Ja, als je maar niet boven die maximale niet boven komt. de maximale. Maar daaronder mag je best wel een beetje doen. Want sommigen zeggen 4 en ik mag tot 5,5. Nou, dat vind ik een groot verschil. Maar je zegt van, joh, ga er dan iets onder zitten gewoon. Ja, probeer met een halve bar te gaan spelen. Ga niet naar 3 of lager. Absoluut niet. Want dan ga je echt zacht. Ja, dan ga je dweilen. Maar speel daar gerust een beetje in. Want niet altijd is dat de beste... Kijk, het is een aanbeveling vanuit de fabrikant, maar wat voor opbouw heb je? Hoeveel water neem je mee? Hoeveel zit aan je gewicht of over je gewicht? Dat zijn allemaal invloeden die wel op die band spelen. Ja, en nou, het is gewoon echt, iedere situatie is gewoon anders. Ja. Maar in ieder geval, jouw tip is niet eroverheen. Ga er eens onder zitten en voel gewoon wat fijn rijdt. Ja. Als je stuitert is je te hard, neem ik aan. Ja, als je stuitert dan is hij te hard. Laat hem dan wat af. Maar vind je hem heel dweilerig. Dan is het te zacht. Ja, dan is het te zacht. Zet er allemaal. Ja, dat is gewoon een gevoel dus. Ja. Oké. Ja. En de grote jongen. Stikstof, lucht. Ik zelf ben fan van lucht. Omdat ik het overal kan pakken. Ja. Wat zegt de expert? Stikstof is mooi. Commercieel. Ik vind de stikstof lang niet altijd ideaal. Ik wil toch die bandenspanning blijven controleren. Want controleer ik die niet, worden ze te zacht. Dan heb je niet door. Heb je overmatige slijtage. Je zit met stikstof wat je lang niet overal bij kan vullen. En ja, dan denk ik in die mix, ik wil toch blijven controleren. En
dan is lucht eigenlijk de meest ideale. Ja, want zodra je dat dopje eraf en je gaat kijken, dan loopt er iets uit en uiteindelijk ben je je stikstof kwijt. Ja. Moet je toch gaan bijvullen. Ja, moet je toch gaan bijvullen. Het voordeel van stikstof, het is niet temperatuurafhankelijk. Dus het blijft beter gelijk. Maar ja, controleer je niet, weet je niks. Nou ja, ik zelf controleer bijna elke reis die ik maak. Vooraf kijk ik minstens 1 keer per maand. Ja. Dus ja, en als ik dan moet bijvullen, moet ik of hier naartoe rijden of ergens anders. En nu doe ik het gewoon thuis met een pompje. Ja, en dan kun je het ook overal pakken, elk willekeurig pompstation, Ja, mits kun je lucht aan de pakken. druk kan komen. Dan heb je iets, dan kun je vooruit. En met stikstof wordt dat gewoon een stuk lastiger. Dat is waar. Dus voor degenen die per se willen blijven doen. Het is niet slecht, maar nee. Ik vind het niet zo belangrijk. Top. Nee. Nou, ik ook niet, moet ik eerlijk zeggen. Dus we zitten op één lijn wat dat betreft. Ja. Oké. En ik had nog beloofd aan het einde van de film een actietje. Maar hij telt. Zeker. Bouwmans in Rosmalen is aangesloten bij First Stop. En First Stop is een soort keten van bandenleveranciers en bandencentrales. Hè? Ja, bandencentrales. Een enkeling heeft ook een autobedrijf. Wij zijn puur alleen banden gespecialiseerd. Maar er zitten ook die doen auto's en banden gecombineerd. Ja, de truc is dat ze allemaal een beetje hetzelfde werken en dezelfde assortiment hebben. Ja. En met dezelfde machines werken en dat soort dingetjes. Dus wil jij ook deze banden hebben of dit soort banden, dan kun je dus terecht bij alle First Stops. En kom je hier bij Bouwmans in Rosmalen, dan krijg je iets meer natuurlijk. Want ik heb een hele hoop van onze sleutelhangers achtergelaten hier. En die Rudy die geeft die dan weg. En je krijgt ook een beetje, toch wel een klein beetje een speciale prijs. Maar daar moet je met Rudy even afspreken, want die regelt iets voor je. Ja, stemmen we af. Daar stemmen we af. Ja. Daar wordt gewoon geregeld. En Rudy had hier ook nog wat dingetjes liggen. Die zei van, joh, die krijgen ze ook van mij. Dat is een vliesdoek. Vliesdoek. Altijd makkelijk. En iets met geur of zo zie ik daar liggen. Ja, we hebben nog, moet ik het goed laten zien, geurverfrissers, luchtverfrissers. Je stopt je in de rooster van de auto, lekker luchtje en doe erop bij. Krijg je ook gewoon. Ja. Gaat me lekker ruiken in de camper in ieder geval. Ik ga even afrekenen, camper pakken en dan zie ik je zo terug in de camper. Nou, ik zit er weer bijna op de snelweg. Leuk, nieuwe wielen, nieuwe banden moet ik zeggen. En ik moet eerlijk zeggen, in mijn vorige camper had ik dat ook en dat beviel me zo goed. Dat wou ik eigenlijk nu ook weer. Maar het was zonde, die banden waren nog zo goed. En ja, nu waren ze 5 jaar oud. Dan wordt het tijd voor nieuwe. Even invoegen. Ja, Rudy die weet wel waar hij over praat. Goed uitgelegd. Ik hoop dat jullie het ook iets aan hebben gehad. Want ja, dit is toch echt wel vrij technisch. En ik maak niet altijd van dit soort films natuurlijk met een interviewachtig iets. Maar ja, Rudy had zoveel te vertellen dat ik dacht van ja, ik kan het beter hem laten uitleggen. Hij weet ook echt waar het over gaat. Hij doet niet anders. En toch wel leuk, het is altijd heel moeilijk om een soort aanbieding te maken voor een bepaald merk banden of een bedrijf die niet regionaal zit. Dus vandaar ook dat we iets hebben kunnen doen met First Stop, waar dus de Bouwmans bij aangesloten is. En daardoor je weet je toch een beetje dat het goed is, dat het allemaal netjes geregeld is. En kom je daar, dan wordt er altijd iets geregeld. Zeker bij Rudy. Als je dus bij Bouwmans komt in Rosmalen, dan krijg je dus en een sleutelhanger en nog wel leuke goodies en hebben dingetjes. En hij regelt een speciale prijs voor je. Wat er is, dat kan je niet zeggen, want ja, die bandenprijzen vliegen alle kanten op. Maar hij houdt er rekening mee en dat is het allerbelangrijkste. Ik ben er weer bijna thuis, want ja, voor mij is het maar een heel klein stukje. Dus ik ga zo meteen weer van de snelweg af. Dan gaan we naar huis toe. En dan rond ik deze video weer af. Ik hoop dat je iets hebt gehad. Ik hoop dat we wat dingetjes weg hebben kunnen nemen, twijfels of mensen waar allemaal mee zaten van ja, wat is zo belangrijk bij banden. Dus misschien heb je iets aan gehad. Vond je het een interessant filmpje? Geef me dan een duimpje, vind ik super. Ben je niet geabonneerd? Abonneer je dan. Dan kun je hieronder ergens in de hoek doen. En hopelijk tot de volgende keer weer. Hè. Groetjes, doei!